Ik heb hier Alberstine houtrotvuller. En dit is al wat gedateerd. En ik heb het gebruikt en het wordt niet erg hard. Na het aangemaakt te hebben in een verhouding van 1:1 is het na een dag nog steeds zacht. In ieder geval niet schuurbaar. En ik heb er zelfs even met de föhn op gezeten. En dan wordt het nog zachter, dan gaat het weer vloeien. Dus zelfs na een week wordt het nog niet hard en loopt het eigenlijk nog. Als dat nog ooit hard wordt, acht ik eigenlijk wel 0. Dus dit kan gewoon weg. Dus ik heb eventjes ik ga een testje doen. Ik heb hier het blik met het ene spul, dat wel vrij zacht is. En dit is het blik met het andere spul, wat wel een nogal massieve indruk maakt. En ik heb daarom nu de verhouding dus niet 1:1 gemaakt. Maar ik heb van het rozige spul een heel klein beetje. En dan van dat beige spul wat meer. En daar precies andersom. Dus dan ga ik dat nu roeren. En dan ga ik kijken welke van de twee hard wordt. Want dan weet ik welke van de twee eigenlijk de verharder is. En zoals te verwachten is de ene nogal beige geworden en de andere nogal roze. Logisch, want de verhouding is dus meer het ene roze en het andere beige. Normaal gesproken ziet het er bij 1:1 ongeveer ook zo uit. Ook vooral een beetje deze kleur. Nu gaan we afwachten welke van de twee hard wordt en welke niet. En na een dag eens kijken hoe hard het is. Deze dus met het overschot aan, met de verhouding meer roze dan bruin, is gewoon nog helemaal zacht. En deze kan ik niet meer indrukken. Met een grote hoeveelheid de verhouding wat verkeerd heb gedaan. Wat ook lastig is omdat de viscositeit tussen de beide componenten nogal verschillend is. Dus ik zal het toch gewoon moeten verwijderen en moeten overdoen. Kijken of het dan wel hard wordt. Dus nu in deze verhouding gemaakt. Zoals te zien is het echt veel harder, dat beige spul. En het roze er maar doorheen zien te mengen. En uiteindelijk is dit dan het resultaat. En hij pikt niet meer en hij is gewoon goed schuurbaar. Dus gewoon experimenteren met wat nou de goede verhouding is voor oud materiaal. Want het is zonde om het allemaal weg te gooien als het nog gewoon bruikbaar is in een andere verhouding. Nou, vond je het interessant? Dan lees ik het misschien hieronder. Tot de volgende keer.